Welcome to the grand final of the Maastricht University Challenge. Het is een onderdeel, vinden wij, om de studenten, de jonge talenten te steunen met hun mooie ideeën die ze hebben voor de regio. En die ze zou kunnen binden met de regio. Want de Gouden Bergen, waar men altijd aan denkt, die zijn in de Randstad of in het buitenland. Dat blijft toch in die Maastricht region. En door die challenge, om dat aan te moedigen, hopen ze ook te kunnen te motiveren om hier te blijven. En ik heb wat ideeën gezien en gehoord. En ik denk zeker dat er wat ideeën tussen zitten die zeer interessant zijn voor ons als gemeente. Maar ook als stad en omgeving. Ik vind het heel veel dynamiek uitstralen. Innovatie zit dan in die studentengroepjes, maar het komt ook uit in die pitch, dus dat is heel erg leuk om te zien. Ja, precies. Waarom doen jullie als Dyna Groep mee met deze Maastricht University Challenge? Tweeledig. Eén is een stukje employer branding. Misschien zijn dit studenten die in de toekomst voor ons willen komen werken. Anderzijds, ik vind het zelf persoonlijk heel erg leuk om met die jonge gasten bezig te zijn, om ze te helpen, te coachen, daar waar nodig een steentje bij te dragen aan hun ontwikkeling. I'm very happy to see all these enthusiastic student teams that are presenting all their ideas. It were 17 great pitches, and very nice to see from the start and where they are now. And hopefully after this program they will turn into real ventures that really make an impact in the region. Ja, ik vond het heel verrassend om het te zien. Ik ken de mensen natuurlijk al een aantal dingen waar we mee gesproken hebben, waar we ook al contact mee hebben gehad. Ja, en ik ben echt heel benieuwd wat er uiteindelijk voor resultaat komt. Of hoe ver mensen komen om een product ook echt in de markt te zetten. Yeah, getting that prize was really amazing for us because Maastricht is something that we really care about, and getting a chance to improve our heritage and making sure that everyone can enjoy it in future generation, really that makes us really happy. So yeah, today has been incredible for that. The project is about preserving cultural heritage. We're addressing a problem, which is the cracks that form on some stone structures that are common in limestone monuments. And with synthetic biology, we want to fix that. We are working on a self-healing system, which incorporates a stone-producing bacteria that are in the hydrogel. That can be then directly applied to the stone and then therefore fill in the crack. Trying to make sure that our city stays as beautiful as it is. You hoped for a prize, but you go home with 2 prizes. Yes, actually we're really happy about it. We're really happy about the social impact prize. It makes so much sense for us since our main goal is to help students. And of course we're also really happy about the ideation category. It kind of makes us really glad that we did this. We want to create a platform, online platform that connects students on site with international students who are planning to come to the Netherlands to perform online viewings for them, to have a platform to do that.